Deze week in Les Bourgeois, de indrukwekkende kunstcollectie van José de Goede en de opening van de expositie van de Maastrichtse fotograaf Frans Schrummer. Dit is de oude technische school in Kadir en Keer en die is helemaal getransformeerd in een grote expositieruimte met de volledige kunstcollectie van José de Goede, een voormalig bekend kunsttaxateur. Die collectie gaat helemaal de deur uit. Zoveel jaar kunstverzameling en nu ga je daar eigenlijk afscheid van nemen. Doet dat niet pijn? Nou, weet je, leuk is, iedereen stelt dezelfde vraag. En ik kan volmondig zeggen, nee. En het voelt zo goed dat het dus allemaal uit het depot is gekomen en dat het weer is opgesteld. Ik heb wel dat ik denk van, jezus, wat zitten er mooie stukken tussen. Dat heb ik wel. Ja. En wat leuk dat ik dat zoveel jaar geleden heb verzameld. En wat ik de grootste verrassing vind, Jo, is dat het nu allemaal zo mooi bij elkaar past. En was dat destijds bedoeld echt voor je eigen verzameling of van, och, wie weet, ooit? Ja, bij mij weet je dat nooit. Nee. Eerlijk gezegd vond ik dan iets en dan dacht ik, dat is mooi, de prijs is goed. En dan kocht ik het en dan komt er nog eens wat en dan komt er nog eens wat. Ik ben niet iemand van de tasjes en van de sieraden, dus ik kocht antiek. Het is allemaal uit de 60 jaren, sommige architecten kochten het wel, was in de tijd al heel duur, was in de tijd eigenlijk ook niet de smaak van het grote publiek. Dus pas nu is dat heel erg hip. Maar zo'n 30 jaar geleden was dat eigenlijk een beetje kringloopspul. Ik had het allemaal in de opslag staan. Ja, dus je hebt het zelf weinig gezien? Ik heb sommige stukken 30 jaar niet gezien. Jezus, dat is op zich al een weerzien. Ja, hè? En ook om dat weer hier neer te zetten en de schilderijen erbij uit te zoeken, vond ik eigenlijk het leukste. Dus eigenlijk is het voor mij nu wel klaar. Hè? Het staat, nou hopelijk wordt het verkocht. Ja. Je weet dat we het naar een goed doel doen, dus dat we een meisjeshostel gaan bouwen in Zimbabwe. En denk je daar dan iets te kunnen veranderen in de gewoontes en de denkwijzen? Ja, eerlijk gezegd nee. Nee. Ik heb ook heel vaak gedacht, Jo, van moeten we het nog wel doen? Gaan we die mensen niet leren de hand op te houden? Zo is het natuurlijk wel, want hier zijn ook heel veel mensen die hulp nodig hebben. Dus, maar ik heb nou 1 keer mijn hart verpacht, verloren in Zimbabwe. En het zijn zulke lieve mensen dat ik zoiets heb, nou ja. Maar het is ook wel weer, en daar ben ik heel eerlijk in, en de meeste mensen die aan goede doelen doen, je doet het ook een beetje voor jezelf. Het is ook een beetje afkopen van je goede leven. Dit is een hele speciale steen. Ja, prachtig. Het is een finstone, dat is een soort jade. Die vind ik niet zo vaak. Kijk, die beelden komen allemaal uit groeven in Zimbabwe. Dus daar heb je steenmijnen. Het is een marmer. Niet alle kunst komt uit Zimbabwe. Nee, maar alle beelden. Alle beelden komen uit Zimbabwe. En geweldig. Alleen al het patroon, hoe die patroon heeft verwerkt van de steen. En dan met combinatie met dat 60-jaren schilderij, die toevallig ook weer die kleuren terugkrijgt. Kijk, dat is dan de uitdaging. Prachtig, hè? Mooi, hè? De expositie is nog te zien tot 4 december. De vorig jaar overleden Maastrichtse fotograaf Frans Schrummer maakte in de periode 1955-1966 4000 portretten van alledaagse mensen. Deze expositie werd afgelopen week geopend in het Centre Ceramique in Maastricht in het bijzijn van enkele geportretteerden. Bij deze is de tentoonstelling geopend. Ja, mevrouw, ik had u toch echt niet eruit gehaald, moet ik eerlijk zeggen. U zelf wel? Nou ik zie duidelijk wel bepaalde trekken waarvan ik denk, ik ben het. Ja, klopt. Ja. En dan met het spiegeltje aan de wand, zou ik maar zeggen? Ik denk dat de fotograaf dat bedacht heeft, niet ik. Nee. Hoe oud was ik toen? 2,5, precies. Jezus. Ik denk dat mijn moeder en vader toen
een fotoportret hebben laten maken. Dus, en ik denk dat de fotograaf bedacht heeft dat daar een kammetje en een spiegeltje bij moest zijn. Ja. Ik vond 4000 portretten. En het werd pas interessant toen ik een foto van mezelf vond. Of een foto van mijn beste vriend daar, met zijn ouders dan dat die erin zaten. Daar moet ik iets mee. Het wordt zo speciaal en komt zo dichtbij. Door de hoeveelheid, ik wil ook 4000 foto's laten zien, die hangen hier ook, 4000 foto's. Het is een beetje een shock en awe effect van, oh, dat hoor ik van de mensen. Dat ze overweldigd zijn. En ik vind als je doorheen loopt, dan loop je eigenlijk in een soort bevroren stad. Ja. Die stad tussen 1955 en 1966 is even. En die mensen van toen staan hier nu allemaal. Hij vond het zelf niks. Toen ik zei van ik ga een project maken met die portretten. Ja, zit hij, ik heb niks met die portretten. Ik moet inkomen hebben. Ik was 25 en ik had die zaak overgenomen van George Brown. Ja. En pasfoto's, communiefoto's, huwelijken, dat soort dingen, daar leefde hij van. Dat is toch al een hele tijd geleden, hè? 60 jaar. Bijzonder toch, hè? Want hoe oud was u toen? 20. Zo. Ja. Kijk, eens aan. Ja. Ja, dan kan ik wel flauw zeggen, nou niks veranderd. Nee, dat klopt niet, hè. Dat klopt niet. Nee, Nee. heel bijzonder. Ik kwam hier voor te studeren. Oh, oké. En toen was het net in de tijd voor Kerstmis en dan wil je altijd een cadeautje naar huis sturen. Ze hebben je een paar jaar niet gezien. Oké. En toen denk ik, ja, ga eens een officiële foto maken. En zodoende is dat gekomen. Ja. Ik heb begrepen, opa en oma. Yes. Hè? Hoewel ze dat toen nog jong en, ik zou bijna zeggen, een beetje stoer opstonden. Ja, heel stoer, ja. Waar ze zo stoer op? Ja, nou ja, mama is wel, voordat wij zijn geboren, overleden. Oké, dus dat weet je niet? Dat weet ik niet, maar we hebben prachtig om zo een foto van laten zien. Ja, dat is wel, ja. Extra speciaal dat we dit kunnen zien. Ja. Ja. En opa, die is er wel nog? Of, ja, heel stoer. Hij woont nu in Spanje, dus ja. Maar als hij zo erop staat, dan denk je, dat met een sigaretje dan. Ja, zeker. Ja, hij is echt een echte Maastrichteneer. Ja.